Maar eerst naar de Zuid-Limburgse hellingbossen. Een uniek stukje Nederland. Zuid-Limburg staat ook bekend als het Heuvelland. En in dat Heuvelland liggen veel bossen. En dat heten dan geen heuvelbossen, maar hellingbossen. En in deze aflevering van Natuur en Zo gaan we kijken wat deze hellingbossen zo speciaal maakt. Behalve dan dat ze op een helling liggen. Hoi Patrick. Hoi Robert. Zeg, bij welk hellingbos staan we hier? We staan hier bij het IJzerbos. En een hellingbos wat hier ligt zo op de overgang van het plateau bij de IJzerheide richting het Geuldal. Ja. Hoe kunnen we goed zien wat een hellingbos nu zo speciaal maakt? Ja, dan moeten we toch echt weer richting het dal gaan lopen. Een stukje wandelen weer? Ja, een stukje wandelen. En dan kunnen we her en der kijken hoe je dat aan de bovenkant kan zien aan de flora, wat er in de bodem zit. Oké, nou ja, alles voor een goede reportage. Ja, goed. Gaan we naar beneden. Gaan we naar beneden. Ja, dit is een holle weg. In feite een gevolg van de erosie. Klopt, inderdaad. Dit is het water wat op het plateau is gevallen. Dat is gewoon die hellingen en de dalen ingespoeld. En dat heeft hier op bepaalde plekken heeft dat gewoon gezorgd voor het inslijten in de helling. En je ziet hier ook terug inderdaad in de zijkant hoe de bodem eigenlijk hier is opgebouwd in Zuid-Limburg. Dus ja, je hebt eerst een luspakket en je ziet hier inderdaad al een grindige laag die wordt aangesneden. En daaronder, dat kunnen we verderop in het bos zien, dan kom je echt de kalk tegen. Ja, nog verder. Nog verder naar beneden. Veel wandelaars hier. Ze lopen daar mooi in het gras. Hier ligt een akker. Die is minder vruchtbaar dan de akker die iets hoger ligt, hè? Klopt, inderdaad. Bovenop het plateau heb je eigenlijk de rijke akkers, een dik pakket lus. Dus daar kun je alles op telen als akker bouwen wat je wilt. Hier zie je al in de akker dat de kalk al heel dicht onder de grond staat. Ja. En dat maakt dus dat het wat minder vruchtbaarder is, snel droog is en dat je ook niet alles er makkelijk op kan telen. U bent de uilskuiken-watcher? Zoiets. Nee, was toevallig. Ik was op zoek naar een leuke foto van een specht. En toen kwam ik toevallig gisterochtend die uilskuikens tegen. Hoe speciaal is het bos voor u? Heel speciaal. Ik ben in IJs geboren en ik kom hier altijd naar de reeën kijken. De kleinkinderen meenemen, zodat die ook wat leren over de natuur. En af en toe iets op de foto zetten? Af en toe, elke keer. Hier heeft een hond heel goed zijn best gedaan. Nou, het is in dit geval geen hond geweest. Het is de explosieve opruimingsdienst geweest die hier een aantal weken terug een explosief tot ontploffing heeft Voor gebracht. ons speciaal? Nee, niet voor ons speciaal. Maar daardoor kunnen we nu wel profiteren en goed kijken hoe inderdaad die bodem in de helling is opgebouwd. Ja, volgens mij zie ik al lus liggen. Ja, dat is de lus die normaal gesproken ook bovenop op het plateau ligt. Daaronder zit dan een grindlaag en dan kom je uit op de mergel. Ja. En speciale vegetatie neem ik aan dat zo'n bos dat ook heeft. Hè? Is dat hier goed te zien? Klopt, inderdaad. Doordat die kalk in de ondergrond zit, heb je ook een speciale vegetatie. Maar dan heb ik een ander stukje bos waar dat beter te zien is. Zo'n stukje lopen? Dat is een stukje rijden en een stukje lopen. Oké, gaan we daar naartoe. Ja. Zometeen bekijken we de vegetatie op de Bergse Heide. Maar eerst een tussenstop in Susteren.